Zo zijn we aan het begin van de 20e uitsturing van fruit met de handel. En dit keer zie we Dokkum op en wij ben hier Willem. Ja, hier op achtergrond kennen mensen het al een beetje zien. Het industrieterrein de Hege Dieken. En eigenlijk gaat Dokkum het wel een beetje verzinnen, want er zijn al een hele berg bedrijven die zich opgehouden hebben voor dit grote evenement. Ja, en daar vonden we een paar van opzichtje, onder andere we gaan naar Veemata. En nou ja, eigenlijk van het moedterrein gaan we even naar. Wij daarna droegen we jast en daar hakken we produceren hoor. Nou, ik zou zeggen, zie maar. Hier bellen. Nou, doen we dat even. Goedemiddag, ja. Ja. Goeiedag. Ben je? Hoi. Nou, wat leuk. Welkom. Ja, nou, nieuwsgierig. Ja, kom binnen. Ik ben wel niet. Ik had er iedere keer zien boven begonnen. Ik zei, we gaan naar de droeg op jast. Ja, inderdaad. Gaan we zien hoor. Uw geheim beetje, nou ja, beetje lekker. Gaan we zien hoor. Mooi. Nou, goed zo. we hebben heel nieuwsgierig. Praat eens bij. Een van de kenmerkende bedrijven van onze regio is Weidena, de wassenmakkerij. Waar staan we hier? We staan in een zogenaamde klimaatkost. Ja, wij maken inderdaad droge wast en sommige droge wasten die we eerst rikken. Maar uiteindelijk komen alle droge wasten hier en dan wordt het droge. Hier simuleren wij eigenlijk een goed klimaat, zodat droge was droeg kan. Dit was naar de oorsprong van Weidena gaan. Hoe ben je begonnen? Wij zijn begonnen in 1927 in Nijenwier. We begonnen eigenlijk als winkel, mijn pa en Beppe. En daarna heeft mijn heid met het toegenaam together, maar mijn heid zijn twee broers. En inmiddels heeft mijn broer het toegenaam. En wij zitten nu al 14 hier in Dokkum. En ja, daar zijn wij heel wies, maar hele fijne meewerkers hebben hier. Dat is een van de belangrijkste redenen dat wij blij zijn om hier in Dokkum te zitten. Ja, en we zien hier natuurlijk de wasten achter ons, maar wat maakt je hem al hier? Een heel soort. Fries gedroegen was is wel eens alle grootste product, moet ik zeggen. Veel spek, ek. Drentse droegen was, Twentse droegen was, Grenzer. Wij leveren eigenlijk best wel in een groot deel van Nederland, ook wel in het zuiden, aan supermarktketens. Ik zit er maar net al in nemen, maar aan een heel soort ketens. Zodat wij, wat we vroeger dienen, brachten wij droegen was bij de huizen thuis en nu doet de supermarkt dat eigenlijk voor ons. Broek je hem nou voor die droege was nog altijd hetzelfde recept als doe? Ja, wij broeken nog paken zien recept, nemen we dat aan. Wij rikje nog maar echte viewer, dus turf en eikenhout verbanen wij. En dat komt in de rikkosten, zodat u ze droeg was rikken wordt. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, wij gaan wel maar onze tijd mee, dus er zit inmiddels wel iets minder zout in onze producten dan dat vroeger wie. Want misschien interessant, droeg was is ooit maken omdat mensen toen nog geen koelkast hadden. En dan konden ze die producten bewaren, steeds, maar dus koest vlees goed bewaren. Dus ziet er heel veel zout bij. Ja, hoe heeg binnen je hem kwaliteitseerskens? Heel heeg. Als wij vlees binnen krijgen we het eerst checkt op van oké, vinden wij dit goed genoeg? En dan pas maken wij de producten van. Wij hebben Willem Veenstra, die is meester worstmaker geworden vorig jaar. En dat betekent de allerbeste worstmaker van Nederland. Wij stellen in alle hoedanigheid hoge kwaliteit aan ons vlees, aan onze mensen en om een hygiëne. Je stelt heel hoge kwaliteiten, je winnen prijzen. Wat ben je ambities nog? Dat is altijd een hele goede vraag. Wij willen net in één keer heel groot worden. Wij willen gewoon dat we het nou ook, de ouderen die gaan langzaam groeien. Het zou mooi zijn dat Nederland aansluit Weidena. Dat ken ik. Ik weet wat het is en dat komt uit Dokkum. Ja. Nou, het is Friesland zei dat nou, maar Nederland zei het binnen een periode. Nou, dat is onze droom. Ja, klopt. Dan de centrale as, die komt er aan. Wat merk je hem daarvan? Nou, ik kan je wel vertellen, dat is een van de redenen waarom wij je bleven kennen. Wij hebben soms het nog een auto's rijden op het dik, elke dag. En er zijn ongeveer 4 van die auto's die het gebruik maken van de centrale as aan. En dat scheelt dus 10 minuten per dag hinnen. En we hebben waarom, dan kan het zien. Dus dat betekent 20 minuten per dag, keer 4 auto's, keer 364 dagen. Dus ik denk als we uitrekening is hoe belangrijk dat voor u is. En dan 1 oktober het evenement vooruit met de handel, de handelsroute. Ja. Dan ben je hem direct bij, liek het mij. Ja, zeker. Hartstikke leuk. Wij gaan met onze droge was staan. We hebben een nieuw product, fijnproevetjes. Die laten we zien. Dat is een droge was zonder veldje. En we laten lekker dingen proeven. Dus het wordt een hele leuke dag. Als het maar mooi waar is.
maar nog een beetje beslissend reden. Een beetje chauffeur met het kinderen, daar rekken Ja, nee, maar we komen gewoon rollen. Goeiedag. Hey. JP Den Hartog. Goedemiddag. Dag Bouke. Hoe is het? Willem. Dag Willem. Dag. Hoe is ie? Ja, best. De man van de centrale as? Ja. En nu ben we op zoek naar gossen en feitjes. Ja, die ben er. Dat klopt. Zal ik je maar even volgen, want volgens mij had ik ze daar ergens krijg zien dat. Hartstikke Doen we dat. Alleen maar even mij, dan zet ik je hem even naar je gossen en feitjes te brengen. Daar ben ik. Dag, feitjes Fema. Dag. Dag. Willem. Wie bent bij Fema in Dokkum? Want die hebben een probleem met uw golfkarren, met de grote onderhoud doen en dat soort dingen. Hè? Zeker. En dan heb ik voor de ouders niet gerekend. Ja. Mijn huis is begonnen in Nijwier. En nou, Staregom hebben we uitgebouwd. In 1965 had er een grotere werkplaats maken. Maar die bleek nou letterlijk wetlijst te werden. En dan kwam dit op gespaard. Toen is de tweede generatie die en de derde generatie, die zit ook al in het bedrijf? Ja. De derde generatie, het is Feitse, die had in principe de zaak overgenomen. En we proberen samen wat van de maatje. Wat is je specialiteit? Specialiteit is, wij zijn een allround mechanisatiebedrijf. En wat wij eigenlijk zakelijk doen is het verkopen van landbouwmachines, het repareren daarvan, een stukje industrie en tuinenpark. En dus het leveren van gasmeners, robotmeners, veegmachines. En wat wij zo doen is speciaal bouwen, het stukje constructie. We hadden twee merken, we hadden Vent, daar ben we regio dealer van. En Valtra ben ik regio dealer van. En daar ben we heel wies, maar een heel topmerken. Particulieren ken je direct terugten? Ja, particulieren ken je direct terugten. Die voor de gasmeners of van een stukje ijzer of een boutje en moerke of een oliekeringje of een lagerke. Behaal ik ze alles hier in Dokkum. En wat is je voedingsgebied? Wat is eigenlijk het gebied wat je hebt vanuit je Dokkum bij? Wij gaan Ternaat, Holwert, Verwert, Tietjerk. De gemeente Tietjerk krijgt naar trekker aanleveren. Kolmerpomp. Dus eigenlijk het hele noorden. Je zit hier nog net zo lang in Dokkum. Dan komt aan de centrale aas erom. Ga je hem daaraan profijt van? Jazeker, wij hadden bij me wist dat het er komt. Onze onrietieren zijn met z'n kwaad naar de klanten toe. Ja, want ja, de schaalvergroting neemt ook daar in de landbouw. Dus onze klanten zijn, die komen ook van Vierens steeds meer aan. En ja, als we nu naar de achter tomaten zetten, ja, dan ben je dan traject hier onderwijs. Nou ja, en wij denken toch dat dat aardig inkwaart aan. En wat voor plannen heb je meer voor de toekomst? Nou, wij hadden tuin en parken nou bij, sinds een paar hier. Nou, dat kan uitgroeien. Maar de robotmeners, maar export, het is ja, heel goed. Ja. Je bent net voor niks, je sting in, op de achtergrond staat iets speciaals. Ja, hier op de achtergrond zijn we tot een rappelrooier. Die bouwen wij dan helemaal om naar stamrooiers. Wat had het in? Om de moederkanaal zeg maar, van die rappels, om die machinaal te rooien zonder beschadigingen. Nou, bij Bouke en ik ben hier op bezitten, we showen ze eigen uit. Ja. Maar we gaan in oktober Ja. de handelsroute. Ja. Wil je hem daar ook omheen? Ja, ik zei het je Bouke, ik zei die centrale as, die kunnen wij wel helemaal invullen, ja, maar eigenlijk. Allemaal meters gereserveerd? Wij haalmeters reserveerd, ja. Weet je allemaal wat zullen daar? Ja, we zullen ons bedrijf zeg maar, presenteren, zeg maar, zodat wij als Fema Dokkum ben. Dus dat is een stukje dus tuinenpark, mechanisatie, industrie en een stukje constructie daarbij. Zo, dan is het al best weer het einde van het 20e journaal met heel grof geweld van Fema hier op de achtergrond. Wat vond je ervan, Bouke? Ik vond het dit om te zien beren en skeren, maar eigenlijk voor wij daarna wie ik. Echt een smakelijke uitzending, denk ik. Om dat even te zien, ja geweldig. Ja. Dus vanuit deze kant willen we graag afscheid van je nemen en tanker even om. We kregen straks een telefoon dat er weer 300 meter bijkomen is. Mensen die het nou mij wel willen, maar dan willen we serie, want vol is vol. Dus op ja. En van dit plak al om het zien, om de andere keer. Ontje.